Welkom hier bij onze eindejaarsentoonstelling en ook de diploma-uitreiking. Ik ben Naomi, en dit is Nele, en wij zijn van harte welkom. We hebben heel het jaar druk bezig geweest met kindjes creatief dingetjes te laten doen, te leren tekenen, op de knutselen, grafieklessen enzovoort. En vandaag kunnen jullie daar een deeltje van zien. Ik zelf ben nog student cultuurmanagement en Nele is gestudeerd als illustrator en grafiek. Ja. En zij is al een sierbeetje in onze tekenschool. Ze heeft al enkele jaren les. We willen natuurlijk enkele mensen bedanken, de kindjes, om aanwezig te zijn en ook jullie ouders om het vertrouwen in ons te geven al deze jaren en ook de nieuwe ouders bedanken. Ook de mensen van de cultuurraad en zo om ons te gaan schrijven en ons altijd te helpen waar nodig. Het is een sfeerbeeld, echt van collectief, dat is wat ik zeggen. Ook een andere keer is het een evaluatie van de anders. Dat geeft meer, dat daar veel meer geluid is, geeft een grotere invloed van wat we hier hebben. Ik wil jullie ook nog eens extra bedanken, kinderen en ouders, omdat jullie altijd zo, als we iets vragen om mee te nemen, wat plezier dat jullie dan elkaar naar rekening mee houden. Vandaar dat als Halloween-landschap ook zo leuk is dat jullie gaat. Je kan dat ook trouwens bekijken in ons fotoalbum. Daar staan zo'n beetje een serie foto's in van het afgelopen jaar. Dus we proberen nog zoveel mogelijk met didactisch materiaal te werken. Dat is ook interessant. Dat is een boek of een print. Of, tijdens de eerste les in kennis een kringgesprek met een spelletje. Of een buitentekenles of zoek naar de schat. We proberen dat altijd in te kleden. Dat het iets speels krijgt, iets rijker. Dat de samenwerking ook weer bevordert. Dus attitudes zijn belangrijk. Dat is ook naar de later toe. Ankele heeft al heel veel verteld, maar je hebt al heel veel mensen bedankt, behalve jullie zelf. Dat kun je natuurlijk niet zelf doen, maar ik wil dat ook wel eens namens alle ouders, zeker jullie eigen kindjes hier, die je allemaal zo fantastisch hebt verwerkt het voorbije jaar. Maar ook namens het gemeentebestuur, namens de cultuurraad, die probeert toch een steentje bij te dragen van wat hier vandaag gebeurt, wil ik jullie vooral bedanken. Want jullie zijn wel de drijvende krachten en ik denk dat ze daar wel heel veel applaus voor doen. Dan is het dat wat ze ook zoeken. Dus ik denk dat hier een heel mooi iets is geschapen. En ik denk, collega's, wij kunnen perfect getuigen. 6, 7 jaar geleden kwamen hier ook. En dan waren hier 6 of 7 kindjes. Als ik hier nu zie hoeveel kinderen, hoeveel ouders hier aanwezig zijn, dan denk ik dat dat vooral een verdienste is. Dus heel erg bedankt. We gaan ook in de toekomst inderdaad met de ontwikkeling volgend jaar. Wij ondersteunen ook logistiek. Gaan we nog wat acties genomen worden de komende jaren. Om de tekenschool nog wat beter te huisvesten ook. Dus we gaan dat zeker blijven doen. Met heel veel overtuiging, ook namens de collega's van de cultuurraad. Want dat zijn natuurlijk de grootheden van wat jullie vandaag niet doen. Dus een heel dikke proficiat en nu overal diploma aan het krijgen. Maar dat is het belangrijkste. Ja. Piano.
René. Tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.